Mijn naam is Lodewijk de Leu en dit is een nieuwe aflevering van Beginnen met Erfgoed op Ik Was Hier Live. Wil je ambachtelijk jenever stoken, dan moet je voorbereid zijn op minder prettige nevenactiviteiten, zoals het oprichten van een bedrijf en het worstelen met wetgeving en papiermolens. Omdat je pas na een klein jaar je eerste jenever kan schenken, geeft Kaat van Herk van Stokerij Eenvoud jou een houden tip. Start in die beginperiode parallel met bijvoorbeeld een gin die je veel sneller kan bottelen en in de markt zetten. Ik ben Kaat van Herk, ik ben zaakvoerster van Stokerij Eenvoud. We zijn iets meer dan een jaar geleden zijn wij begonnen met onze stokerij, omdat we een nieuwe hobby zochten. Dus wij werken nog voltijds en vol continu ergens anders. Maar we zochten nog een hobby om thuis te doen, omdat we niet graag stilzitten. En omdat we graag eten en drinken en wij graag een druppelje drinken, en wij gedacht van we gaan een keer kijken of dat moeilijk is om dat te kunnen doen. We zijn eerst zo wat gaan rondkijken, maar dat leek toch niet zo gemakkelijk om zelf sterke drank te maken. Er is ook een wetgeving die nog redelijk verouderd is, sterk verouderd is zelfs. En daarom is mijn partner is daarvoor naar Hasselt geweest, de oorsprong eigenlijk van de jenever, om daar gedurende 2 jaar les te volgen. Hij heeft daar zijn diploma van distillateur heeft hij daar behaald. En ik heb dan de verkorte versie gevolgd en dan meer toegespitst op de gin. Omdat als je jenever maakt, je kan jenever maken, dat duurt sowieso al veel langer dan gin. Daar ben je eigenlijk een week mee bezig en dan moet dat minstens 6 maanden rusten. Dat is Europees vastgelegd, dat daar heel veel tijd in kruipt. Een gin kan ik maken op een week. Tijd kan ik gin maken en afgevuld hebben in flessen. Bij een jenever is dat minstens 7 maanden. Dus om toch een variatie te hebben in de producten en ook om al te kunnen beginnen. Want je kan niet beginnen zonder een bedrijf op te starten. Je moet een BVBA zijn daarvoor, omdat je met douane en accijnzen bezig bent. Omdat heel veel papierwerk komt daarbij te kijken. Dus je bent een bedrijf en dan, als je dan 7 maanden niets kunt verkopen, ja, dat is natuurlijk niet rendabel voor je bedrijf. Dus ze hebben ook gin op de markt gebracht. Exact een jaar geleden hebben we de Zelzaatse jenever op de markt gebracht. Dat is een jenever, een oude jenever op basis van speldgraan. De speldgraan komt hier van Assenede. Die wordt in Assenede gekweekt. Die wordt in ertvelden wordt die gemalen in de stenen molen. Dus echt korte keten, wat dat we heel belangrijk vinden. Wij willen terug naar die oorsprong van hoe dat het vroeger was. En niet met cactusjenever afkomen of iets dat eigenlijk niet een beetje te ver gegrepen is eigenlijk. Wij willen terug de traditie erin bouwen. En ja, wat heb je dan ook nodig? Is natuurlijk passie. Je moet daar je leven in kunnen steken. Je ziel erin kunnen steken. Je moet dat graag doen. Dingen uittesten. Je hebt niet van de eerste keer een juist product. Je moet dat kunnen bijwerken. Heel veel ja, smaak. En toch wel kennis die dat je in die 2 jaar dat Frederik naar de les is geweest, toch wel nuttig zijn geweest. Eau de Vlaanderen is een orde van de Oost-Vlaamse meesterdistillateurs van Oost-Vlaanderen. Dus die moeten voldoen aan verschillende kenmerken. Eén daarvan is de alcoholgehalte moet minimum 35% zijn. Dus Europees is maar 30, maar wij hebben hier de lat hoger gelegd. Daar is het 35% alcoholpercentage dat erin moet zijn. Het moet een zuivere graanalcohol zijn. Dus de graanalcohol moeten we zelf maken vanuit granen. En hij moet gemaakt worden op het Oost-Vlaamse grondgebied. Dus, en dan krijg je kan je opgenomen worden in de orde van de Oost-Vlaamse meesterdistillateurs of Eau de Vlaanderen. Nu zitten daar 11 stokkerijen in Oost-Vlaanderen erin. En wij zijn de 11e, het 11e lid. Filiers zit erin, Bruggeman, kan ze niet allemaal opzommen. Bij de grote zitten we nu. En wat is onze taak? Onze taak is van Eau de Vlaanderen om alle jenevers terug kenbaar te maken bij de mensen. Dat ze daar terug een liefhebber van worden door niet alleen de zuivere druppel aan te bieden, maar dat te verwerken in een cocktail om de jonge mensen ook aan te spreken. Dat die terug weten van wat is eigenlijk een jenever. Een jenever is niet alleen voor de oudere mensen, maar in een cocktail kan dat best wel hip zijn in de zomer. En kan dat ook wel even lekker zijn als een gin tonic of andere cocktails.
De grootste problemen die dat wij hebben tegengekomen is vooral de wetgeving, omdat die nog dateert van 1800 en zoveel. Dus op vlak van accijnzen en douane is er nog niet veel veranderd. De administratie erop, dus heel veel papierwerk vooral dat je kan beginnen. De ketels laten maken en zo, dat is eigenlijk heel gemakkelijk. Je kan dat in Duitsland doen. Wij hebben dat in Tsjechië gedaan, omdat die van kwaliteit even goed zijn, maar goedkoper zijn. En die werken even goed, dus daarvoor moet je dat niet doen. Wat wij nog als problemen tegenkomen, is natuurlijk, wij zijn klein. En u dan in de markt gooit, is geen gemakkelijke markt. De markt van de jenever en de liqueur is een moeilijke markt. Maar we zijn stap voor stap onze plaats aan het vinden. En het is voor ons ook niet de bedoeling om groot te worden. Wij doen dat als hobby. Het moet een hobby blijven. En we zijn niet van plan om binnen dit en vijf jaar ons werk aan de kant te leggen en een stokerij voltijds te doen. Het is echt als hobby onze passie daarin te steken. En we kunnen dat ook alleen maar als we klein blijven de kwaliteit garanderen. Als je groter wordt, dan verdwijnt een stuk van de kwaliteit ook. Het leukste aan een stokerij oprichten is eigenlijk zoals nu. Nu vieren we de eenjarige bestaan van de Zaalzaadse Genever. Je nodigt mensen uit, je probeert mensen warm te maken voor je product. Als ze dan ook enthousiast zijn en ze kopen flessen en ze zeggen van oh, we hebben dat daarmee gedaan of we hebben dat liqueur daarin verwerkt, is dat heel leuk om te weten, want dat is wel mijn product dat ze gebruiken om in hun sabayon te doen of om mee te koken. Dus dat is eigenlijk, je steekt je passie erin en je krijgt heel veel liefde terug op verschillende manieren door mensen die je flessen kopen, maar ook zeggen van oh, dat zouden we een keer moeten proberen. Zo hebben we op aanraden van iemand anders een perenlikeur gemaakt. Die zegt van, oh, ik hou eigenlijk van karamel en ik hou van peren. En daar hebben wij dan een product rond gemaakt dat heel hard inslaat. Dus dat heel goed aanslaat. En dat is wel leuk dat je op de vraag van de mensen kunt ingaan en zeggen van, oh, ik heb hier iets gemaakt, wat vind je daarvan? Dus je eigen creativiteit helemaal uitbuiten en ja, de grens altijd verleggen. Dus dat is het leukste daaraan, dat je ziet van, je groeit. De producten verdwijnen soms, maar dan heb je andere producten in de plaats en heel veel creativiteit kan je daarin kwijt. Mijn lievelingsproduct van de stokerij is de jenever. Ik pak de oude graangenever, die is 38 graden, en ik maak daar een cocktail mee met gingerbier en limoen. Dat vind ik op een zomerse dag echt het lekkerste, een hele leuke verfrissing. Als ik hard gewerkt heb in een stokerij, kan mij dat echt wel tot rust brengen. Thank you.